behind the scenes always to make this happen. And we are now host. Are you ready, Romatina? I'm ready. Yay! Here we are. Hier zijn we dan. Ik ga alles vertalen in het Nederlands. Dus voor de Nederlandse en de Belgische vrienden, relax. En als ik iets mis, forgive me. Ik doe mijn best. Oh, you're brilliant in your Dutch. And I'm going to do my very best to give you a really coherent and entertaining and helpful presentation today about how you can harness that power of your heart even more. Ja, dus Joy zegt, we gaan vanavond een super webinar geven, hoe jij nog meer de kracht van je hart kunt ontluiken en loslaten op de wereld. That's right. So this webinar is in English and in Dutch. It's the first that we're doing this. Yes, de eerste keer dat we het nu zo doen. Dus het is wel een beetje spannend. So, we are going to be asking you questions in this webinar. Ja, we gaan wat vragen stellen in deze webinar. So these are polls that we would love some interaction with you on. Ja, dus we gaan wat interactieve polls doen. Dus als je daar dus aan meedoet, de vragen invult, kunnen wij zien waar je bent en waar je staat in het leven. And don't be shy to write any question in the comment. We will have a little Q&A afterwards, right? To answer questions. So if we don't answer them right away, know that we will get to them. Absolutely. Ja, we gaan dus vragen beantwoorden en dus we worden middels zo interactief mogelijk maken. Dankjewel, José. So, are we ready to start the slideshow? Let's start our presentation. Okay, so here we go. Share screen. Okay. Here we are. The power of your heart. De kracht van je hart, jezelf vinden. So I'm wondering whether we can remove this and put it down here. Yes. There we go. Finding yourself. Ja, jezelf vinden. En dit is een workshop die we gaan doen van 18 tot 20 maart. Oké, dus... Oké, één momentje. Press that button. There we go. Here. This is what we're going to talk about today. We're going to talk about heart walls. We gaan praten over de muur om je hart heen. The heart scar tissue, so literal scars we can have. Littekens van je hart. Forgiveness and betrayal and what effects those have on the heart. Vergiffenis en verraad en wat voor effect dat heeft op je hart. Then the effects of karmic cords. Karmische koorden, het effect daarvan. Collective karma. Collectieve karma. Ancestral conflicts. Conflicten van je voorouders. And how we protect ourselves from lower frequencies. En hoe we onszelf beschermen van lage frequenties. We're going to talk about the laws of attraction. De wetten van aantrekkingskracht. And other heart-related topics. En andere hartgerelateerde onderwerpen. So the first poll that we have, the first question we want to ask is, are you in the right webinar? Ben jij in de goede webinar? Dat is de eerste poll die we met je willen gaan doen. So, check what's important for you. Ja, kijk wat voor jou belangrijk is. Ik loop er even doorheen in het Nederlands. Ik weet dat ik mijn hart nog meer moet openen. I know I need to open my heart more. Ik ben niet zo gelukkig of happy als ik zou kunnen zijn. I'm not as happy as I can be. Ik struggle met geld en relaties. I struggle with money and relationships. Ik weet dat er nog veel meer in mij zit dan eruit komt. I know there's so much more to me. Ik wil weten hoe ik werkelijk kan vergeven en loslaten. I want to know how I can truly forgive and let go. Ik ben op zoek naar nog meer betekenis in mijn leven. I am searching to find more meaning in my life. En ik wil erop vertrouwen dat alles oké is. I want to trust all will be okay. En ik heb moeite om mijn innerlijke kracht te vinden. So where are you right now? Are any of these resonating with you? Ja, is er iets dat je nou jou raakt, dat je herkent? Dus je kan nu de poll invullen. En dat duurt even een minuutje. Dus vul maar in welke het meest resoneert met jou. We're getting a lot on forgiveness and letting go. Yeah. I know there's so much more, scoring really high. Money and relationships, interesting, right? Yeah. And interesting also, I find that there are less people who are still searching for meaning. I think that's not the main thing, is it? No.
Dus het zoeken van betekenis is niet het allerbelangrijkste, maar 20%. And I know I need to open my heart more. De grote winnaar gaat worden. It's exciting. I think I know there's so much more for me. Ik weet dat er meer voor mij mogelijk is. And I need to open my heart more. En ik Beautiful. moet mijn hart nog meer open. Dat zijn de 2 belangrijkste die naar boven, die eruit springen. So, do we share the results? Yes, please. Can you help me here? It's not. Even. Oh, there we go. You got found it. Here we go. Share results. So you see. Okay. Okay. No, Oh, shit. No, we did. I'm so Yeah. sorry. Okay, so Yeah. now we can close this down again. Right. And now we can move on. Now that you know you're in the right webinar, we can tackle some topics that we wanted to talk to you about. Are you ready? Zit je klaar? Heb je pen en papier klaar? Met minstens 3 resoneerde, dat je meer dan 1 had, dan is dit de juiste webinar voor jou. So if you resonated with at least 3 of those topics, that means that this webinar will help you to check if you want to work with us and remove some of those issues that are blocking you to be your most powerful version of self. So our advice is obviously stay until the end so we can all keep you in this bubble of healing energy that we're creating together. Ja, als je tot het einde blijft, dan kun je ook in deze heerlijke energie blijven met ons. En we willen je helpen om de meest krachtige versie van jezelf te worden. So let's talk about how we came to be teaching what we're teaching today. Ja, hoe is dit allemaal ontstaan? Korte introductie. Wij delen ons leven in voordat we elkaar hebben ontmoet en nadat we elkaar hebben ontmoet. En we ontmoeten elkaar in 2011. En het eerste wat we deden was naar een workshop gaan van Dolores Cannon. Dat heeft ons leven helemaal veranderd. So Roy and I divide our life into before we met and after we met. And we started out by going to this workshop together in Stockholm, Sweden, called Quantum Healing Hypnosis with Dolores Cannon. And I actually posted something from Dolores Cannon on my page today. Okay, cool. Where she's all about that we are the actors, the screenwriters, and the, the whole filmmakers of our lives. Ja, dus Jody heeft vandaag iets gepost van Dolores Cannon, waarin ze zegt van wij zijn de acteurs, maar ook wij schrijven scripts en dus maken de film van ons leven. So we get to choose every single moment, right? We hebben elk moment keuzes. And that's actually when we discovered this connection with not only our higher self, but also the quantum field. Ja, in deze workshop leerden we ook ons te verbinden met ons hogere zelf en met het kwantumveld. And I remember it was really confusing at first because there was just so much that was unknown and out there. And it took us, 10 years of research together to find that most practical way to navigate the infinite quantum field. In het begin was het heel verwarrend. We zijn echt een paar jaar bezig geweest alleen maar om te verkennen. En heel veel onderzoek te doen enzovoort. En uiteindelijk vonden we een praktische manier om in het oneindige kwantumveld onszelf te navigeren. Ja, de grote vraag is dan, wat is je higher self, je hogere bewustzijn? So what is your higher self? Your higher self is who you are before embodiment and who you are when you leave the body. Some of us call this your soul or your higher wisdom or divine spark. It doesn't really matter what name you give it to. It's that smarter version of you. Ja, je hogere zelf is wie jij bent voordat je het lichaam zeg maar inneemt en nadat je het lichaam verlaat. Sommige mensen noemen de ziel, je hogere wijsheid, de goddelijke vonk enzovoort enzovoort. Ja, wat is nu het kwantumveld? Het kwantumveld, is ook wat de matrix genoemd, is een oneindige energieveld dat alle informatie bevat van alle realiteit of tijdslijnen die erin geconstrueerd zijn. So the quantum field, the matrix, is the infinite energy field that contains all the information of all the realities constructed in it. That's a lot to take in, right? Ja, dat is heel veel. So our higher selves are connected to this group of angelic beings called crystalline. Onze hogere zelven zijn verbonden met deze engelachtige groep die zich kristalline noemt. Now, we think crystalline is a group of around 9 high-frequency beings who are there to guide us, to help us help others open their hearts to who they really are
infinite and eternal beings of unconditional love. Ja, Kristalline is een groep van 9 hele hoge frequente lichtwezens die ons helpen om andere mensen te helpen hun hart te openen en hen te brengen naar wie we werkelijk zijn. Oneindige, eeuwige beings, wezens van onvoorwaardelijke liefde. Nice, your Dutch is so fluent. So Kristalline has been guiding us for these last 11 years, and she's trained us to develop unshakable faith and trust that this path, even as crazy as it gets, is the one we want to walk, no matter the obstacles and the challenges we encounter. Kristalline heeft ons voor de afgelopen 11 jaar begeleid en heeft ons geholpen om onwankelbaar vertrouwen te hebben en dus voor dit pad die aan het lopen zijn, ongeacht de obstakels en de vele uitdagingen die we tegenkomen. And that doesn't mean that we always like it, right? We vinden het niet altijd prettig, om eerlijk te zijn. But we trust it. Maar we vertrouwen erop. Nou, de belangrijkste boodschap is om onze werkelijke kracht te ontwaken. En om dat te doen moet je je hart openen om te ontdekken wie je bent. En als je dat eenmaal weet, kun je veel meer liefde ervaren. En dan kan niemand dat nog van jou wegnemen. So the main message Kristalline keeps telling us is that we must awaken to our true power, which means we have to open our hearts and discover who we really are. And once we know and we experience that love, no one can take it away from us. Mm-hmm. So here's our experience. This is a royal my. We've discovered it doesn't really get easier over the time because our skills adapt, right? So we've been confronted with all our issues, trust and love and acceptance and fear and anger, intimacy issues, betrayal, karma. And we know that sometimes you can feel that your own demons are eating you up. Ja, onze ervaring is dat het niet makkelijker wordt in de tijd. We zijn geconfronteerd geworden met alle mogelijke zaken, zoals het vertrouwen, liefde, acceptatie, angst, boosheid, intimiteitsissues, verraad, karma. En soms, ja, het lijkt net alsof we met demonen aan het werk zijn, onze schaduwkant. So we all have these demons. Let's love them up. Iedereen heeft demonen, dus laten we van ze houden. Because in the end, it really is all about finding that power in our hearts and befriending our demons. That way we can stop that war inside and stop rejecting ourselves. And then it's easy to shed limiting beliefs about who we really are and what we are capable of. Eenmaal ze onze kracht in onszelf hebben gevonden en deze zogenaamde demonen tot vriend hebben gemaakt, stoppen we met onszelf af te wijzen en kunnen we de beperkende overtuiging over onszelf en wat we kunnen loslaten. So let's talk about our hearts, shall we? What do our hearts do? What are they there for? Ja, we gaan praten over het hart. Wanneer we praten over het hart, praten we niet over de fysieke hart, maar over de hartchakra. Een brug tussen de lagere chakras 1 tot en met 3 en de hogere chakras 5 tot en met 7. So the heart is the bridge between our lower chakras and our higher chakras. So 1 to 3 and 5 to 7. The heart is right in the middle. Het is ook de brug tussen 3-dimensionale realiteit en 5-dimensionale realiteit. De brug tussen lichaam en ziel. So it's the bridge between 3D and 5D and the bridge between our body and soul. De brug tussen materie en blauwdruk en tussen mind, geest en ziel. It's also the bridge between matter and blueprint and between mind and soul. Het is ook de brug tussen onwetendheid en wijsheid, de brug tussen ego en liefde. And it's also the bridge between ignorance and wisdom and the bridge between ego and love. The beautiful powerhouse. Ja. Nou, de hart is de portaal naar manifestatie. En weet jij dat het magnetisch veld van de hart, een aantal meters van je lichaam gemeten kan worden? That's right. So the heart is also the gateway to manifestation because the human heart's magnetic field can be measured up to several feet away from the body. And the energy from the heart is so much stronger than the energy from the brain. Ja, het hart is ook vele malen sterker dan de energie van het hoofd. Nou, hoe vrij je hart is, hoe meer gratie, genot en gemak in je leven, gezonder, vitaal je bent, makkelijk over uitdagingen kunt komen. Je hebt meer succes en je trekt meer aan om er dankbaar voor te zijn.
en meer mensen die jou inspireren. So the effects of an unrestricted heart are that you experience more grace, ease, and joy in your life. You'll feel healthier and more vital. It's easier to overcome your challenges and you'll thrive more. And you'll feel more grateful means you'll also attract more to be grateful for. And you'll be able to inspire way more people. Nou, we gaan nu praten over de hartwallen. Hartwallen zijn metaforische constructies in onze onbewuste geest om ons te beschermen tegen pijn die door anderen veroorzaakt wordt. Let's talk about heart walls. These heart walls are metaphorical constructions in your subconscious mind that are actually there to protect you from being hurt by others. Ja, dus hier zijn een aantal van de onderwerpen zoals wanhoop, verraad, hartpijn, boosheid, verbittering, frustratie, angst, verlating en ook verdriet. So when we feel these emotions of despair, betrayal, heartache, abandonment, sorrow, anger, bitterness and frustration and fear, these are topics that are showing us that we have some heart walls. En dit zijn een aantal symptomen van hartwal. Eén is dus een zwakke immuunsysteem, weinig energie, angst, depressie, hartpijn, boosheid, blokkades in relaties, wat we niet verbonden, pijn in je nek, ook je bovenste rug, borstkaspijn en dan ook gebrek aan overvloed en welzijn. So signs of a heart wall can be a low immune system, low energy, anxiety, depression, anger, relationship blocks, a feeling of disconnection, pain in your neck, upper back and chest pain, and a general feeling of lack of abundance and prosperity. So do you notice anyone? I'm sure I have a bunch there. It's so interesting to do this more often because we keep finding more, isn't it true? Yes, absolutely. You always discover. Ja, ik praat in het Engels. Maar ja, dus als je eens goed kijkt, zul je merken dat er altijd wel iets is waar je geblokkeerd bent en waar je hartmuren hebt. Ook voor ons. Andere tekens van hartmuren. Angst voor intimiteit, niet meer vertrouwen op liefde, niet in staat zijn de juiste mensen, zielemeis aan te trekken, gebrek aan passie en motivatie, angst om volledig over te geven aan liefde, wantrouwen en zoeken naar makkelijke relaties, vriendschap in plaats van liefde. So here are a few more signs that we could have heart walls. It's when we feel we're giving up on love. We have this fear of intimacy and we don't think we're able to attract the right kind of people and soulmates. We might feel a lack of passion and motivation. We'll fear to love fully. There'll be a sense of mistrust and we might confuse companionship with love. So let's check in with ourselves. Who of you recognize heart walls within you? Stop this one. Yeah, the next one. I press this? Ja. Ja, we gaan eerst even... Oh, sorry. I'm going to do that. And now we press it. Dus we hebben nu 4 categorieën. Eentje, 100%, dat ben ik. Je herkent dus dat je hartmuren hebt. En 66%, ik heb wat hartmuren. 33%, misschien heb ik hartmuren. En de laatste is nee. Het gaat om de buurman, niet om mij. That's my neighbor. So is that 100% you? Are you 66% certain that you have heart walls? 33% certain might have them? Or you're saying, nah, they're not talking about me. It's weird, right? Yeah, we need to go to the next poll, but we can get into that. Maybe press those 3 little buttons. Nope. Yeah, but that's going to click. Okay. Let's try that. Bear with us. Thank you for being patient with us. Here we go. No, that's the old one again. Okay. Yeah, now we can end it. That's where we were beforehand. Let's just. Yeah, okay. Nou, in ieder geval anders share it in the chat. Share in the chat. That might be easier. Yeah. Okay, so the polls are not working. Yeah. So where are you right now? I'm 66%. 66? Yes. Okay. Yeah, I'm here too. We'll go for Grace Day. So let's keep checking. There's not only one heart wall. Guess what? We hebben nooit één hartmuur. We hebben meestal verschillende. Elke niet opgeloste conflict dat jou op wat manier dan ook
heeft doen geloven dat je niet waardig bent om liefde te ontvangen, of om geliefd te zijn, of iemand anders van kunnen liefhebben, wordt dus een hartmuur. En mensen zien de hartmuren op metaforische wijze op verschillende manieren. So each unresolved conflict that affected you in the past about how you feel about being worthy to receive love, to be loved, or to love another person can represent itself as a heart wall. And these are metaphorical walls, of course, and they can be experienced by everyone differently. Nou, dus we gaan nu een kleine oefening doen om te kunnen zien of jij dus hartmuren hebt. So let's take a little moment and check in if we can observe some of our heart walls. Dus als je ogen even sluit en ga naar je hart toe. So close your eyes and tune into your heart. En dan voel je hart zoals je het nu ervaart. And experience your heart as if it's completely new to you. Imagine connecting to your breath and noticing how your heart is expanding and contracting with every breath that you take. Verbind je met je ademhaling en voel hoe je hart uitzet en terugkrimpt met elke ademhaling die je neemt. And know that every pump of your heart is sending love to every cell in your body. En weet dat elke hartslag liefde stuurt naar elke cel in je lichaam. And now notice when you tune into your heart if there are any areas that feel constricted or different. En als je nu je focus brengt naar je hart, voel of je daar voelt dat er weerstand is of misschien verkramping of constructies of wat dan ook, dat het niet helemaal vrij is. And just send breath into that area of your heart. En stuur je adem nu in dat gebied van je hart en voel. And notice what this wall, this constriction seems like. En voel hoe deze verbinding voelt. And notice how you can sense a certain texture, a certain consistency of this heart wall. En voel alsof je nu om je hart een soort een constrictie kunt voelen, een soort muur of iets dat je hart tegenhoudt. And then just notice what you notice. En merk op wat je opmerkt. And when you open your eyes, take notes on what you found. En wanneer je ogen open, maak misschien aantekeningen van wat je hebt ervaren en gevoeld. En feel the emotions that might come up. En voel wat voor emoties hierbij horen. And maybe they want to share in the chat. Yeah. Misschien wil je delen in de chat. So what emotions are coming up for you? It might be a cocktail. Wat voor emoties ervaar je? Misschien zijn er verschillende. And what did your heart wall feel or look like? En hoe zag je hartmuur eruit als je dat kon zien? Hoe voelde dat? Hoe zag het eruit? Okay. Did I miss one? Yeah, I did. Mm-hmm. So we're going to teach you how to remove those heart walls, right? Ja, we gaan in de workshop je uitleggen hoe je dat allemaal kunt verwijderen. Because what we want to do is remove the heart walls so you can reclaim your power of manifestation. Zodat je weer terug kan gaan naar jouw werkelijke kracht van manifestatie. For now, know that every time you notice the heart wall and you send breath and love and attention there, you're already melting it down. En nu als je aandacht geeft aan je hartmuren en daar met je ademhaling doorheen gaat, ben je al bezig ze af te breken. Oké, we gaan praten nu over littekens. De diepste littekens komt van misbruik en verraad. So heart scars are the deepest scars that come from betrayal and abuse. Als dit jou is overkomen, dan moet je dus ook wat we noemen een heling doen voor je hart. If this happened to you, you do need profound healing. En heling begint met het proces van vergeven en ook weer opnieuw jouw zelfrespect opbouwen. This healing is a process of forgiveness and rebuilding your self-esteem. Het is niet een makkelijk pad, maar als je het niet doet, dan blijf je struggelen, je blijft lijden en je zou zelfs ziek kunnen worden. So it's not always an easy path, but if we don't do this healing, then that struggle, the suffering and the disease might feel like it's following us around. Het is net een vloek dat niet weggaat totdat jij je volledig overgeeft aan het helingsproces. And it can feel rather like a curse that won't go away until you surrender to that process of healing.
Nou, het begint dus met vergeven en ook de diepere betekenis te vinden aan wat jou is overkomen. And when we do this forgiveness, we need to find that deeper meaning of the incident. Eerste stap is dus een nieuwe betekenis geven aan wat jou is overkomen. Alles wat je is overkomen is voor jou om van te leren. So the first step is that we reframe the incident. That means that everything that happens to us, we see as something that's happening for us. En tweede stap is dus jouw krachten terugnemen als de creator van jouw leven. Als jij dit hebt aangetrokken, is het voor jou ontwikkeld, zeg maar, zodat je kan leren, groeien en sterker te worden. In the second step, we reclaim our power as creators. So we take responsibility and we say, if I attracted this, it's created for me or by me to learn and to grow and to become stronger. De derde stap is om je te realiseren dat het verleden slechts een illusie is. Het bestaat niet langer. Het is aan jou om ervan te leren en het inspiratievol te maken voor jezelf en anderen. That's right. In the third step, the past is only an illusion. It no longer exists, and it's really up to us to learn from it and make our past inspirational for ourselves and others. Nou, verraad en vergeving, enorm belangrijk. Dus, dus wat we moeten weten is het volgende. Dat de betekenis die we geven aan een incident moet dit veranderen op een manier dat onze spirituele evolutie dient. So the way that we want to reframe the story and give it a new meaning is a way that helps us with our spiritual evolution so that we can really be those heroes of our own journey. We moeten accepteren dus dat rechtvaardigheid niet een geboorterecht is. Fairness is not a birthright. I remember Grace always says, that's not fair. En afhankelijk van hoe wij gehecht zijn over wat zeg maar goed of slecht is, kan het een hele intense, diepe proces zijn. And depending on the level of attachment that we have about, what is right and what is wrong, this in itself can be a very intense and deep process. De belangrijke vraag is, hoe kan dit ons helpen om sterker te worden, liefdevoller en wijzer? Dat is werkelijke heling. So let's ask ourselves, how did everything that happened to us help us become stronger, more loving and wise? And that's where we'll find the true healing. En dat gaan we ook in de workshop aanwerken. And that, of course, is something we're going to go through in the Power of the Heart workshop. So we can do that step by step. Het is een heel belangrijk proces. Nou, volgende vraag die we hebben voor jou. Heb jij ooit pijnlijke verraad meegemaakt? So who of you have dealt with painful betrayal? I'd love to know. Ja, wie niet zou ik denken. Who didn't? Who didn't, I guess, might be the better question, right? I think on some level we all have. Would you agree? Oh, I definitely believe that. Okay, so let's tune into that painful betrayal. Just notice it. Oké, dus dit zijn de mogelijke antwoorden. 1, het was intens. Mijn hele wereld was ondersteboven. The first answer might be, it was intense. My whole world was turned upside down. 2, het was pijnlijk en ik had wat tijd nodig om weer terug te keren naar mijn kracht. Or was it painful and it took you a while to readjust? Of ik zit nog steeds hiermee. Or you're saying, I'm still not over it. Ik ben helemaal kapot en nog steeds voel ik me niet goed. Or you're saying, I was devastated and I still am. Of het was kort en ik ben gewoon, het heeft me geen effect gegeven. Or did it last a short while and you just got over it? Ik ben goed in het vergeven en loslaten. Or are you a master at forgiving and letting go? Of je bent de uitzondering en je hebt nooit verraad ervaren. Or are you one of those rare species who've never had to deal with betrayal? Where are you in this? Ja, laat mij weten in de chat wat voor jou het allerbelangrijkste was. Check the polls. Should we check the polls? Yes, Let's do one more. Get it to work. Oh, look, but what if we hear, who have you dealt with? There we go. Oké, nou als je de polls wil invullen, Yay, I love this. Dan kunnen wij even meekijken. I am good at forgiving and letting go. It was intense. My world turned upside down. It was painful. It took me a while. So the winner is painful and it takes a while. Yeah, and it's a very honest really one. And we do have a lot with very, very intense
Yeah, experiences. Still a few, still not over it, 10%. Thank you for that. Thank you for joining in. Okay, You. end the poll, share the results. Okay. And now we You close this see, again. yes. Okey-doke. See, we're getting better and better at this. Yes, we figured it out. So next topic, karmic chords. Deze is een heel interessante. We noemen dit karmische koorden. En karmische koorden zijn energetische verbindingen die je met iemand hebt, waarmee je een emotioneel conflict hebt of hebt gehad. I like that. Karmic chords are energetic connections that you have with someone that you have an emotional conflict with or a connection with. En je bent nog steeds van die persoon, zelfs als ze niet meer levend zijn. Dus wat er gebeurt, zolang je ze niet hebt doorgeknipt, blijf je verbonden. So these karmic connections will stay with this other person, even if they're not alive anymore. And they can affect our energy levels, our consciousness, and our well-being. En dit kan een enorme impact hebben op je energie, op jouw bewustzijn en jouw welzijn. Sorry, going. Oh, I like that one. You can have a lot of these connections. Ja, we kunnen er heel veel van hebben, zoals je ziet. So let's just give an example. It can be our parents, our friends, our lovers, Exes, our children, our workmates, anybody that we feel an emotional connection with. Absolutely. Right? And certainly people we had conflicts with. Okay. Next poll. Okay, let's check. Let's deal with stop sharing with the karmic chords. So who of you notice that you have these karmic chords going on? And let's go to the next one and we'll see. Here we go. Ja, nou hier kan je zien wat de vragen zijn. Heb jij dagen dat je naar bed gaat en dat je goed bent en de volgende dag word je wakker en je voelt je echt vreselijk? Do you sometimes have days when you go to bed feeling happy and the next day you wake up feeling awful or depleted? Of heb je soms dat je boos bent, maar het is niet een boosheid die je herkent van jezelf? Do you sometimes feel an anger you don't recognize? Heb jij de vertrouwen verloren in jezelf, in een relatie of na een relatie? Have you lost confidence in yourself in a relationship or after a breakup? Blijf je denken aan een persoon waar je een conflict mee hebt gehad en je kan dit niet loslaten? Do you keep thinking about a person you have a conflict with and you just can't let it go? Heb je heel veel ups en downs en voel je je regelmatig moe? Do you have mood swings or frequently tired? Zijn er mensen waar die je over blijft nadenken, een soort obsessie? Are there people you keep obsessing about? Zijn er dingen die je doet die je niet prettig vindt, net zoals je ouders bijvoorbeeld? Do you do things you just don't like, just like your parents did? Oh, look at this. Okay. Nice. Okay, so our winner right now is I keep thinking about a person I have a conflict with and I can't let it go. Right. I resonate with that too. We can obsess about people, can't we? Ja, de winnaar is dus mensen die we niet kunnen loslaten in conflicten. So that's why we need to be doing this. Okay, so where's my thing go? End poll. Share results. Dan kun je zien hoe het allemaal eruit ziet. Okay. So karmic chords are, I think this is so important to stress, it's not a one-time deal. Ja. Het is niet iets dat je één keer doet. Het is een continu opnieuw schoonmaken van je hart. It's something we need to regularly clean up. And that's what we want to teach you. So you know the sacred process to cut all the links, to forgive and connect back from heart to heart. En dit gaan we ook in de workshop doen. We leren je hoe je karmische banden doorknipt en hoe je weer opnieuw van hart tot hart kunt verbinden met de ander. And even if you've done this in the past, there's still enough to do right now because there's always more, right? Ja, er is altijd meer en dat is iets dat je regelmatig moet blijven doen. And we have another interesting topic, which I feel is affecting all of our relationships right now, and that is the collective karma. Iets dat op iedereen een effect heeft op onze relaties is collectieve karma. So we're living in a time where we don't really need much consciousness to see the destructive power of the patriarchal structures that we've been living in and what they have cost our planet and humanity. Ja, we leven in een tijd waarbij we niet heel erg bewust hoeven te zijn om te kunnen zien de vernietigende kracht van de patriarchale structuren waar we in leven
en wat het ons kost, ons planeet en de mensheid. So it's really time for change, and we know that the feminine energy within all of us needs to be supported to heal the planet. We weten dat het nu tijd is voor verandering en de vrouwelijke energie ondersteund moet worden om de planeet weer te helen. And this feminine energy is karmically connected to the collective of suppression, being undervalued, abused, and having no voice. En deze vrouwelijke energie is karmisch verbonden met het collectieve van onderdrukking, ondergewaardeerd zijn, misbruik en geen stem te hebben. And of course, it's also connected to life on this planet. En het leven op onze planeet uiteraard. Because the earth is feminine too. Absoluut. De aarde is ook vrouwelijk. So if you're a conscious woman, in spiritual terms, this means that you have incarnated in these interesting times to wake up and be part of the change that is coming. Als je een bewuste vrouw bent, betekent het in spirituele termen dat je in deze interessante tijden bent geïncarneerd om wakker te worden en deel te zijn van de verandering die aan het komen is. So this portal is open right now and it's not going to come again in a couple of thousand years. Ja. Het portaal staat nu open zodat de wereld kan veranderen. En dit is niet gezien de laatste paar duizend jaar. Mannen moeten ook wakker worden en ondersteunende rollen aannemen om in plaats van door te gaan met de karmische cycli van patriarchie. So this means that men have a big job that's need to also wake up and assume new supportive roles instead of continuing the karmic cycles of patriarchy. In onze workshop gaan we de zaadjes planten voor deze tijd en ook de vrouwen eigenlijk oproepen tot een soort zusterschap, zodat ze samen sterk zijn. So we're looking forward to, in the upcoming workshop, create that really true sisterhood amongst women so that we can sow those seeds for a new time. And we're aware that, you know, we all have our things that we need to heal, all the issues that can now keep us stuck in the old way of doing. En we zijn ervan bewust dat we allemaal onze eigen issues hebben die ons vasthouden in de oude manieren van dingen doen. And together we can create a lot of change. En we kunnen samen enorm veel verandering creëren. And this Christ consciousness of Crystalline is not only about unconditional love for each other, but it's also that love for our living conscious planet that is also suffering from our unsustainable ways. Het Christusbewustzijn is niet alleen over onvoorwaardelijke liefde voor elkaar, maar ook voor onze bewuste planeet, die nu aan het lijden is vanwege onze niet-sustainable manieren. Ja, wat is de werkelijke purpose van onze ziel? What is the true purpose of our soul? En jij bent de verandering die de wereld nu nodig heeft. Yes, just in case you didn't know, you are that change the world needs right now. Nou, we gaan het hebben over voorouderlijke conflicten die nog steeds een impact hebben op ons. So here are other things that can impact our heart power, ancestral conflicts. En in de nieuwe wetenschap van epigenetica blijkt dat we ook kunnen emotionele, opgeloste conflicten kunnen we erven van onze voorouders. So epigenetics is showing us quite clearly that we also inherit emotional unresolved conflicts from our ancestors, and these affect our health, our emotional state, and so much more. En dit heeft een impact op onze gezondheid, onze emoties en nog veel meer. Nou, het is tijd om met name dus deze clearing, dus het opruimen van de karma van de familie. Now it's time to clear that karmic family pattern. Yes. So, Okay. Did you want to say more about the karma of the family? Yeah, I think, let me say it in Dutch and then I translate it in English. Even dat af te maken over de, ik noem het wel eens bloedkarma. Het is dus zo dat we ook in een tijd zijn aangekomen waarin we met veel meer gemak dit kunnen doorbreken. We have arrived in a time. I understood you, where we really can make breakthroughs on new levels like never before. Right. En dat is de Aquarius-tijd, de waterman-tijdperk waar we nu leven, maakt het een stuk makkelijker om uit deze cycli te stappen. So Aquarius, this time is helping us break through these cycles. Good translation. Yeah, you okay? Cool. So let's tackle the next topic, and that is, how do we protect ourselves from low frequencies around us? Het volgende onderwerp is, hoe beschermen we ons tegen de lage frequenties om ons heen? So we had a lot going on in these last 2 years that have taken us
if you look at the chart, from that more into the red zone, more into fear and grief and apathy, guilt and shame. And now we're really needing to turn this round and go upwards again. Ja, in de afgelopen 2 jaar zijn we door het bombardement, met name de media, veel in de lage frequentie gekomen van schaamte, schuldgevoel, apathie, verdriet, angst, maar ook het verlangen naar betere tijd, maar ook heel veel boosheid. So how do we protect ourselves? Hoe beschermen we onszelf? The best protection is to increase the own power of your heart and connect to those high frequencies of who you are. And that's everything above 200. I'll switch back in a minute. Mm-hmm. Ja, de beste verdediging is dus de kracht van je hart te vergroten en je te verbinden met de hogere frequenties van wie wij origineel zijn. Alles boven de 200. We gaan even terug naar het plaatje. So you see here, courage. En dan zie je bij het groen, dat is het hart, zie je dus moed. And before we can get into courage, we have to go through pride. Interesting, isn't it? Ja, en voordat we bij moed kunnen komen, moeten we eerst door trots heen gaan. And what was typical in pride is you see the people who believe in something are fighting those who don't believe in something. So the army often is pride. Dus de mensen die in iets geloven, die gaan weer bevechten de mensen die het niet geloven. En we zien het ook bij het leger, dat de trots een hele belangrijke rol speelt. Yeah, and usually we have a lot of emotional attachments then too, don't we? Ja, en we hebben heel veel gehechtheid en emoties daar. So together we can break free from this low frequency bubble. En samen kunnen we losbreken van deze lage frequenties. So much more of us. Ja, we hebben nog veel meer mensen nodig om dat te doen. Om een nieuwe collectieve te creëren. That's right. Zoals de regering zei, je doet het niet alleen voor jezelf, maar voor de mensen waarvan je houdt en omgeeft. En dit werd gebruikt tegen ons om ons juist schuldig te voelen. Zelfs kinderen gingen zich schuldig voelen. So instead of letting anybody trick you into feeling guilty, you are doing this act of love for yourself. Not only for yourself, but you're also doing it for those around you that you love and care about. Because the more you do love yourself, the more love you have to share. Mm-hmm. De grote vraag is, ben jij klaar, bereid en in staat om de verandering te zijn die de wereld nu nodig heeft? So the question is, are you ready, willing and able to be the change the world needs right now? And your only heart can know that answer. Alleen je hart kan daar een antwoord op geven. Your only beautiful heart. What's coming up in the workshop? Tell us more about that. We gaan nu praten over 2 fantastische gastsprekers die we hebben. Janos is één van, heel veel mensen kennen hem al. En hij heeft activaties gemaakt die heel hoge frequenties bevatten. Zonder woorden, maar wel met geluid. En dat activeert je DNA, je chakra en je ziel. So we're excited to have one of our favorite guest trainers and friends, Janos, coming, who's going to help us with sacred geometry, the language of the 5-dimensional quantum field. And he's going to help us with his activations to activate the high frequency potentials in our DNA, chakra and souls. En wat hij doet, kan je niet met woorden doen. Dat doet hij met beelden en heilige geometrie. Dit is Janos. En dit is een prachtig mooi voorbeeld van een van de kunsten die heeft gechanneld voor ons. Yes, and I'm looking forward to giving him a hug in 3D. Yes, finally. Gaan we hem ook werkelijk zien. Our next guest trainer, Brahman Menor. Ja, dit is een hele speciale Brahman Menor. Die gaat onze pranische energie activeren. En hij is iemand die leeft van het licht. Dus hij hoeft niet te eten, niet te drinken. En hij gaat ons die energie waarvan hij leeft, gaat hij door speciale meditaties in ons activeren. So Brahman Menor lives off light, so doesn't need to drink or eat. We will be eating and drinking at the workshop, don't worry. And he's going to be there to help us activate our pranic energy. Joy zei, gaan we nog wel eten en drinken, maak je geen zorgen. And we're excited to connect to our source of life and activate our spiritual DNA. We gaan onze spirituele DNA ontwaken. So here's what we're going to do. We are going to guide you through our powerful, universal forgiveness process. Wij gaan jullie begeleiden door wat wij hebben gecreëerd, de universele vergevingsprotocol. So if you're joining, you can already start writing your list of people you'd like to forgive. Als je met ons meedoet, kan je al reeds opschrijven wie je allemaal gaat vergeven en loslaten. We're going to teach you how to cut karmic links and we're going to do it together.
We gaan gezamenlijk de karmische verbindingen doorsnijden. We're going to be healing our heart scars from betrayal and abuse. We gaan onze hartlittekens van verraad en misbruik helen. Heal our heart in all levels. Onze hart op alle niveaus helen. So that we can raise our frequencies and learn to keep them high. En onze frequenties naar boven brengen en ze daar houden. And then we're going to do a rebirth ceremony where we take back our power and freedom. En we gaan ook een wedergeboorteceremonie doen om onze kracht en vrijheid terug te nemen. And all of this is going to be on quantum journeys. So it's very chill and relaxed. It's not hard work, don't worry. Het is geen hard werken. We gaan heel veel geleide quantum journeys doen om ons te verbinden met onze hoogste zelf. That's right. And we're going to burn some old karma. We gaan oude karma verbranden. We're going to strengthen our aura. We gaan onze aura versterken en nog veel. We're going to breathe and laugh. Lachen, ademen. We gaan heel veel op je loslaten. So what will change if you take part? Wat gaat veranderen in je leven? Well, imagine what would happen if you remove the low, dark energies of suffering, struggle and unworthiness. Verbeeld je wat kan gebeuren wanneer je die duistere energieën, die lage frequenties van lijden, struggle en je niet waardig voelen kunt verwijderen. Imagine feeling happier, having more confidence in yourself and actually trusting yourself. Verbeeld je hoe het zou zijn om gelukkig te zijn, meer zelfvertrouwen te hebben en meer in jezelf te vertrouwen. What if you knew how to deal with toxic people better so they don't negatively affect you any longer? Hoe zou het voor je zijn om beter om te gaan met toxische mensen, zodat ze geen impact meer op je hebben? Next one's a big one. What if you could stop negative self-talk? Wat als je kunt stoppen met je negatieve innerlijke dialoog? And how about deleting a couple of limiting beliefs? Wat als we ook een paar beperkende overtuigingen bij gaan halen? And making that conscious choice for more grace and joy in your life. En bewust te kiezen voor more gratie, genot en gemak in je leven. Tune in and find out, what would it be like to live life from an open heart? Hoe zou het zijn om te leven met een open hart? Om helemaal vrij te zijn, om lief te hebben en geliefd te worden. Imagine just being free to love. En een nieuwe toekomst te zien en samen te co-creëren. And then would you imagine a new future, something we could co-create together? Het zou toch fantastisch zijn. You're salivating. Yeah, I'm ready. So let's talk about the law of attraction. We gaan nu kort hebben over de wet van aantrekking. Now that we're feeling all yummy, what does that mean? Well, when we feel all delicious, we're actually activating high frequency attraction. Wij gaan namelijk dus een leven creëren op basis van hoge frequentie en hoe dat te gebruiken om dingen aan te trekken. Because these are quantum laws. It's the quantum law of resonance. De belangrijkste wet is de kwantumwet van resonantie. That means that you can only attract what you resonate with. Je kan alleen aantrekken waar je mee resoneert. Or you just have to resonate it and you attract it. Of je moet ermee resoneren en dan trek je het aan. So you will attract what gives you that same feeling of what you are focusing on. Je trekt aan wat jou hetzelfde gevoel geeft waar je op focust. So if you're feeling love and gratitude and happiness and peace, then that's exactly the kind of world you'll create. Als jij liefde, dankbaarheid, geluk en vrede voelt, dat is precies wat je gaat creëren. And now if we do that together, all of our attraction beams become so much stronger because of the law of multiplication. Wanneer we dit samen doen, wordt onze aantrekkingskracht zoveel malen sterker door de wet van vermenigvuldiging. Nou, wil jij ook een betere wereld met ons samen creëren? Do you want to create a better world with us? I do hope you're going to say yes. We hopen op een ja. So we've decided we want to make it super attractive. We maken het heel erg aantrekkelijk voor je. So you can join online today with a special bonus. You're only going to pay €150. En vandaag kun je dus online meedoen voor slechts €150. And you can of course share it with your family and friends. En je kan natuurlijk vrienden uitnodigen en dan zal de prijs nog meer verlagen. Or you could come in person. We have, I think, 5 seats left. Ja, we hebben nog 5 plekken over. En dan zou je dus ook live kunnen meedoen. That means that you get to hang out with Ryan and I in the same room. We're going to have aromatherapy going on. They're going to be COVID-free hugs and maybe even a back rub. Ja, Joyce, ik kan tijd samen met ons doorbrengen in dezelfde kamer. We gaan aromaolie hebben.
COVID-vrije hugs en ook misschien wat rugmassages. So 3D is just a great thing. And we're also offering a bonus there too. En ook hier krijg je een korting. So you get $50 off there too. So only paying $450 En, for 3 days with us. Ja, 3 dagen met ons kost maar $450. Maar het zijn maar heel weinig plekken. Er zijn officieel maar 50 plekken in de zaal. Only 50 places. That's right. And we have 5 left. So tune into your heart. Ja, verbind je nu met je hart. Does your heart feel excited about what is possible? Voel je hart opgewonden over wat mogelijk is? Do you recognize some of the issues you'd like to work on? Heb je herkend aantal zaken waar je wilt werken? Are you done with not being in your power? Ben je helemaal klaar mee met niet in je kracht te zijn? Do you believe it's time for change on a human and global level? Denk je het ook dat het tijd is voor verandering op menselijke en globaal niveau? And are you done with feeling unsafe? Ben je klaar mee je onveilig te voelen? Maybe you feel a little disgusted about the amount of misinformation and deception going on? Ben je ook helemaal klaar met de misinformatie en bedrog dat nu in de media plaatsvindt? Do you want to feel free to live life on your own terms? Wil jij jouw leven leiden op jouw voorwaarden? And are you one of those amazing beings who's a conscious creator and wants to collaborate with others? Ben jij een bewuste creator klaar om ook met anderen samen te werken? Stop sharing. How did we do this? Then we went up here. And then we went tune into your heart. And we said launch. Ja, nu vraag voor jou om mee te doen met de poll. Please play with the poll so that we can see. Play with the poll. I like that. Please play with us. Where are you right now? En laat ons even weten hoe het met je gaat. En dan is de laatste poll. Come on, there we go. Yes. I believe it's time for global change. Yes, yes. Cool. Some are really disgusted. Look at that. Yeah. I get it. Misinformation. Also fed up with not being in your power. Yeah. You are so ready. Yes. Nou, jullie zijn er helemaal klaar voor. Thank you so much. Dankjewel. Leuk dat jullie hebben Paul, meegedaan. share results. Kun je even meekijken wat je dus allemaal gekozen hebben. Ja. Oké. Listen to your heart. Je hart heeft alle antwoorden. Dat is de brug, de verbinding met jouw ziel. Your heart really does know everything. So tune in, feel that beautiful heartbeat of yours. And know that we are so much stronger together. I like this picture. Didn't you? My mom made it when I was in Asheville at a women's. Ze zegt, mijn moeder heeft het gemaakt. Bij een vrouwelijke. So decide now if you would like to claim your heart bonus. Besluit of je onze hartbonus wil. You have 24 hours, but we know you don't really need that time because your heart already knows. Je hart heeft geen 24 uur nodig. So je weet het al. listen carefully to the code word. Luister heel goed naar de codewoord. It's heart on 50. It's heart on 50. Hart op zijn Engels? Heart as in H-E-A-R-T. Zoals je hart nu schrijft. H-E-A-R-T. On. On, O-N. And then 50. En dan 50. And if you use that coupon code, we'll put it in the chat too, then you get those €50 off. En als je die couponcode gebruikt, krijg je €50 korting. That's right. So, thank you so much for being part of our little gig tonight. Ja, dankjewel dat je erbij was. We zijn heel blij dat we dit met je mochten delen. We're going to turn on the camera again now, right? Yes. And then we'll see if there are any questions. There we are. Thank you. Heart on 50, that's right. And now we're ready to answer any questions you may have about what we shared. Als er nog vragen zijn, kun je ze nu stellen. Dan kunnen we beantwoorden. So, I'm most looking forward to the breath work and meditating together. What about you? Ja, Joy die zegt, ik kijk erg naar uit om samen met jullie ademhalingsoefeningen te doen. En ze vraagt me, waar kijk jij naar uit? Nou, I would love to see, for me that's kind of scientific, to see where the group is and how we can take the group from the beginning to where they're going to go. Waar ik naar uitkijk is om te zien waar de groep begint. Dat kunnen we gaan uittesten. En waar we dus naartoe gaan, waar we de groep naartoe gaan blijven. And how we do that is we always scan
the group with the Healy. Right? Yeah, that's one way. We gaan de groep met de Healy scannen. And we're going to use kinesiology. We gaan ook spiertesten. Iedereen heeft vorige workshop, we did it as well. En de vorige hebben we het ook gedaan. En dan kunnen we precies zien waar iedereen is. Who are the light beings of crystalline that, what does that say? Who are the light beings of crystalline and what are their names? I'm really curious about yes, that. well, that is something I would love to explore together with you, because we have different variations on the names. And what Crystalline told me, it's all more about frequency. All these beings have a different kind of gist and specialty in frequency, and they don't really mind so much about the names. Mm-hmm. What they are all about is scanning people for their authenticity and integrity. Ja, dus de Crystalline groep zelf is niet zozeer met namen. Ze hebben hele spirituele namen, dus ze vinden het niet zo interessant. Voor hen is het meer belangrijk om de mensen te helpen om authentiek te worden, om in zelfkracht te worden. Wij willen ook graag weten, maar dat is hem niet. There is a question, is there an overlap with quantum ESP? De vraag was, is er een overlap met de channeling cursus die we nu online hebben? Okay. In a sense, you will learn things that you are also covering in quantum ESP. Je leert een paar dingen die je al weet van de quantum ESP. But this is more about having the experience of taking 3 full days to work on the power of your heart. En dit is dus een ervaring waarbij je 3 volle dagen je richt op het werk, op de kracht van je hart. Dat is het grote verschil. Because the power of your heart needs to be 100% aligned with who you are before you venture out channeling all kinds of other energies. Ja, de kracht van je hart moet 100% open zijn voordat je werk kunt verbinden met alles wat er is. So it's going to help everyone even to become better in channeling. Het gaat je helpen om nog beter te worden ook in channelen. Dus het is niet een vervanging. Het is not een replacement. Het is een extra focus op vooral om je hartlittekens weg te nemen. We hebben het niet gedaan in de Quantum ESP. We did not really go into removing all the scar tissue in the channeling course. There was a question, is if somebody buys an online live stream ticket, can they watch the replay if they can't watch it right away? Of course. Ja. Dus als je livestream hebt gekocht, dan is het dus mogelijk om in je eigen tempo later te gaan doen. Normaaliter zit een beetje tijd in nadat de workshop is, voordat we alles klaar hebben. We gaan weer lessen opsplitsen. Dus het kan soms een week duren voordat alles online is. There's another Dutch question by scanning. Someone has a tumor, brain infarction, dus health en emotioneel. Ik werk dus een slide in het jaar graag als het kan. And I would like to join later. Nou, mag ik je advies geven? Let me see what his name was. That was, no, I see no name. JV. Jacqueline Verhaar. Okay. Ja, eerste plaats, even een kort berichtje voor je, Jacqueline. Het is heel heftig waar je doorheen gaat. Het enige advies die ik geef is om toch online mee te doen. Omdat je gewoon met kleine stukjes alvast kunt beginnen. En dat gaat ook helpen je proces van heling te versnellen. Omdat als je hart open is, dan gaat alles daarna snel. Dus je hoeft het niet in 1 keer in 3 dagen te doen. Maar gewoon beetje bij beetje als je tijd hebt en je goed voelt. So for anyone struggling with the disease, you don't have to do this workshop in one go. If you get an online ticket, for instance, you can do it bit for bit in increments. And every bit you do will help accelerate your own self-healing powers. Dus dat is het advies. Okay, then we have, what are the dates? 18th to 20th of March. Next weekend, That's Friday right. to Sunday. From Rotterdam. I'm so excited Hoe to lang be kan there. ik ze bekijken? TK, how long, Tom, kan ik ze bekijken? Nou, we normally minimum a year. Yes, so you'll have enough time to watch it, don't worry. een jaar of langer. So, I think we're wrapping up, would you say? We're What time starting is... on Friday morning. Yes, 9:30 we officially start. We beginnen om 9:30 op vrijdagochtend. And we go every day until about 6, I think. 6 lopen missen iets On uit. Sunday we end a little bit earlier, but that's about the schedule. There are always coffee breaks and lunch breaks. Right. Zondag stoppen we iets eerder. Lunchbreak normaal rond 1 uur, half 2. Ja, dat is een beetje het schema. So it's a little retreat.
Mhm. Het is een kleine soort retraite. Oké. Not a chit chat. Ik begrijp even niet of de online. Ja, the question is the participation at the same time as a live workshop. Ja, je hebt 2 keuzes. Je kan het samen doen met de live, dus 3 dagen intens, of in je eigen tempo, stap voor stap, zoals jij dat wilt. Dat But kan if dus you ook. come in person, it's 3 days. Ja, nou, ze staan dat alleen. Okay, well, Oké. thank you so much. Do you have a final message? Ja, ik wil iedereen bedanken die heeft gekeken. En we vonden het heel fijn om dit met jullie te delen. We zijn heel erg excited, opgewonden dat wij weer samen mogen optreden. The two of us together. En we kijken er erg naar uit. En die energie met jullie te delen. Everyone. So we're really looking forward to sharing all that yummy energy. That's kind of the synopsis. This is the translation. Okay. So Thank have a you, beautiful guys. day or Thank night you. wherever you are. Thank you for tuning in, and we look forward to connecting with you again Tot de soon. volgende keer. Bye bye. Tot ziens. Doei.